Hallo, hoi hoi. We zijn van het programma Boetegewoon van Omroep PNM. Doe maar gek. Wat? Ik doe maar gek. Doe maar gek, hè? Ja. Ja. Wat zit je gaan doen? De rommel op een trumen? Sorteren. Wat zit je aan het sorteren? Het ijzer. En waar komt het vandaan? Ja, dat mogen alle Nederlandse inwoners hier in de bak gooien. Ah, dat is een soort verzamelplaats. Ja. Aha. En dan sorteren we dit en dan kunnen we door de kast met je pekken. De kast van? De schutterie natuurlijk. Aha. Sint-Nicolaas, de blauw. Kijk eens. Inderdaad, bekend van het OLS. Nou ja, dat is toch meer de groen. Oh, ik doe er even een microfoontje op, dan kunnen we ook nog beter verstaan. Ja. Ja. Is het een andere tak van sport? Nee, het is gewoon een concurrent. Ah. We zijn hier met twee schutterieën in mail. Ja. En de ene is in de blauw, dat zijn wij. Sint-Nicolaas. Ja. En dat is in de groen, dat is Willy Bordes. Ja. En je doet nooit mee in het OLS? Jawel. Oh. We doen maar de groen die hebben het OLS gewonnen een paar jaar geleden. Ja, ja. En dat is natuurlijk wel de hoofdprijs. Ja, ja. Maar over het algemeen is toch het OLS, mij al, ja, iedereen denkt maar dat het eind is. Maar het is inderdaad twee schutterijen. We hebben volop metgewerkt, ja, dat is wat anders, maar het zijn wel twee schutterijen. Ja, oké. Zeg, dus je mag het sorteren doen. Ja, Wat zit je? Een motorblok? Ja, een versnellingsbak. Ah. Maar we proberen het koper en het aluminium eruit te halen. Ja. En dan proberen we met, dat hooi we apart. Ja. En dat leveren we ook separaat in. En dat levert aanzienlijk meer op dan het ijzerwerk. Ja, koper is, ja. Ja, koper is iets van €4, hè. Zo. En ijzer is iets van 20 cent, dus dat is natuurlijk zonde als we het hierin laten liggen. Ja. Dus zo zitten we een beetje te scheiden. Aha. En koper zit waar in? Kranen. Ja. En eigenlijk leidingwerk. Waterleidingen. Ja. Maar dat wordt ook steeds minder, hè? Het koperen waterleidingwerk. Nou, dat valt wel met op zich. Tegenwoordig is het allemaal die slangen, zal ik maar zeggen. Nee, toen hebben ze de verwarmingsbuizen. Ja. Die zijn van staal. Ja. En die werden op het ogenblik door aluminium en met plastic vervangen. Juist, die. Ja, ik wist de naam even niet. Ja. Maar de koperen leidingen in huis voor het water, voor het drinkwater, is Ja. nog steeds koper. Aha. En de kraan is in koper. Ja. En ja, zo is dus eigenlijk van alles wat koper is. Ja. En hoe komen ze dan heen terecht? Zijn de mensen het dan door verbouwen, et cetera? Verbouwen, reparaties, opknappen. En dan maken ze die in de bak doen. Dat vind je wel fijn. Ja. En dan gooi je ze dan over het hekwerk of hoe komen ze hier dan in? Die doen dus gewoon over de reling. Aha. Dus gooi je het door in de bak en dat gesorteerd En dan sorteren we het. Ja, we hebben zitten overwegen om de bak door neer te zetten, maar dan ga je die heel ook verloren eigenlijk. Want dan moesten ze hierin gewoon graven. Ja. En nu zijn we verplicht om alles te pakken en die in te leggen en intussen kijken wat is en dan houdt ze het apart. Precies. En dan nemen ze over het hek om dan de goede spullen eruit te pikken? Nou, er zijn er wel eens die wat winkelen, maar ja, dan denk ik die brengen de volgende keer wat met. Oké. En als ze dan een keer een schroefje of ik weet niet wat kunnen gebruiken, dan niet te moeilijk doen. Let it be. Ja, het was een beetje erger toen ze een paar jaar geleden de wagen met materiaal weggehaald hebben. Ja, dat was toch wel een paar €100 schade. En de verzekering dekt niks. Ja. Dat was jammer, maar de rest, als ze dan een keer rijden, iets schroefje eruit of een weet ik niet wat. Ja. Ja, ik neem aan dat ze de volgende keer ook een keer wat metnemen om aan ons te geven weer. Ja. Moet je een beetje positief inzien, hè? Dus in plaats van naar de Milieustraat, moeten ze het hier naartoe brengen? Dat is de bedoeling, ja. Aha. En dat doen we ook met onze kleding natuurlijk. Ja. Want we hebben natuurlijk ook een kledingbak staan. Ja. En dat verzamelen we ook hier. En is het algemeen bekend? Nou, ik denk dat ongeveer heel mail het wel weet. Ja. En we gaan nu over 2 weken gewoon huis en huis ophalen. En op de folder staat natuurlijk ook dat ze het 24/7 hier af kunnen leveren als ze het kwijt moeten. Ja. En ik heb de indruk dat mensen daar ook zeker met de kleding heel erg gebruik van maken. Want als het opgeruimd is, moet het ook vandaag weg. Oké, nee, dat snap ik. Ja.
En hij is natuurlijk het voordeel wanneer het herfst is of voorjaar, dat de dames de voorjaarskleding en de winterkleding gaan sorteren. En dan, Ik heb geen flauw idee hoe dat werkt. Nee, ik ook niet, maar het wordt behoorlijk opgeruimd, blijkbaar. Daar werd duchtig opgeruimd. En ik heb ook heel veel van sterfgevallen aan volgens mij. Dus als papa of mama sterft, dan moet de kledingkast leeg en dan gaat dan hier ook de bak in. Ja. En dan verzamelen we het hier alvast en dan leren we dat met onze actie en die stellen voor 2 weken nu mee al. Ja. Dan gaan we weer huis en huis oog op nog halen. En dan laaien we het spul wat we al opgeladen hebben en wat we nu met huis en huis actie krijgen, dat laaien we dan in en brengen we weg. Het zou natuurlijk hartstikke fijn zijn als het boetemeel ook bekend was. Hè? Dat ze hier kunnen komen? Ja. Ja, dat klopt. Maar in Beringen, dat is wel een club die kleding verzamelt. Dus ja, daar hoeven we niet mee te concurreren. Nee, dat hoeft niet. En ja, de hoeveelheid die we nu binnenkrijgen, dat is toch wel netjes voor ons. Om de kast te spekken. Ja. Want hoeveel hebben we de afgelopen jaar opgehaald? Iets van 15 ton of zoiets. Zo, daar ben ik even stil van. Ja, dat werd aardig wat ingeladen. Jeetje. Ja, ik kan er niet minder van maken. Nee. Ja, het verbaast me gewoon. Maar met sommige spullen, er wordt dan, of er kunnen ze dus weinig mee doen. Hè? Net als zo'n stuk motorblok. Wat is het? Versnellingsbak? In de versnellingsbak is het volgens mij. Ja, dat gaat gewoon naar de IJzerhandelier in Beringen. En als er wat gooispullen tussen zijn, ja, die gooien we apart en die proberen we dan ook te verpatsen. En zo proberen we eigenlijk heel erg goed voor het milieu bezig te zijn. Ja. En voor de eigen pocket natuurlijk. Ja, zeker. Zelf ook lid van de club? Ja, anders was ik hier niet bezig. Nee, maar ook actief? Ja. Ik heb ook dit jaar mogen metzitten op het OLS. Helaas niks geworden, maar ja. In Heidhuizen? Ja. Heidse? In Heidse. Ja. Heb ik ook flink met geholpen met opbouwen, dus... En wat was het weer, hè? Ik vond het metvallen. Het was perfect weer. Ja? Ja. En op de OLS-dag zelf was het een beetje naad. Toen had het geregend, ja. Ja, toen was het vochtig. Jongen. Dat was in het begin jammer, maar de rest is eigenlijk heel goed gegaan, vond ik. Ja, ze hebben het toch allemaal gehaald, ondanks het minder goede weer dan, hè? Ja. Dus dat was op zich prachtig. En ik was blij dat ik niet degene was die misshort. Maar ja, moest ik realiseren van je 150 batterijen moeten er ook 149 miszitten. Ja. Ja, is dat zo, zit ze er met als ze dan misschudt? Ja, dan wil ze toch liever niet op die naam hebben staan. Nee, maar wat voor impact heeft het dan? Ik heb het geen flauw idee, ik heb het nog niet metgemaakt. Nee, maar die is toch van anderen? Ja, dat zou ik zeggen. De eindkinderen hier goed tegen en de anderen er toch wel moeite met. Want ja, wil ze doet eigenlijk toch niet mis met maken. Want de Duitsers verdienen hier de club, hè? Ja. En ja, of ze een per se wil winnen, dat is een tweede. Maar ja, als de honger steeds geeft er toch voor dat dienbulk gestraft zijn. Ja. Echte mensen. Ja. Het zou wat zien, zeg, als mij weer mag organiseren. Ik vind dat we dat over 5 jaar weer een keer naar binnen halen. En dan voor de blauwe een keer. Ja, dat zou niet slecht zijn. Ja. Dus mooi. Dan moeten we tegen de tijd nog zien wie dat lukt. Ja. Dus. De volgende keer is het in Meerlijk, achter Remun. Oh ja. Dus, juli, hè? Weer, hè? Ja. Tegen de tijd iets staat het in de agenda. Ja. We hebben eraan herinnerd. Ja. En er wordt wel extra oefenen? Ja, dat werd van tevoren royaal geoefend. Want ja, moet natuurlijk met crème de la crème erin. En dan het pak goed oppoetsen en dan zorgen dat het goed is. Mooi, het gaat vast lukken. Ja. Allang lid van de club? Ik denk nu zo'n 20 jaar. Dus enerzijds valt dat nog met. Ja. Maar ik vind het zelf wel een hele tijd. Ja, mooi. Dankjewel. Het was weer boetegoed. En dan zijn we weer compleet op de huurte. Dus ik ga toen even snel kijken of er nog wat koper was, hè? Wat mensen opbrengt, hè? Koper brengt het meestal op. Ja. Ik ga naar huis kijken. Als je nog goud over hebt, maak ze het ook, maar doe het even in de tuutje. Oh ja. Ja, maar goud is helemaal te gek, hè? Ja, precies. Wow, jongens, ik kom kijken. Hey, dankjewel. Ja, en als we een goede fiets hebt, we hebben een fietsje staan. Oké. Nou, ik ga met een boodschap naar huis. Uitstekend. Hey, dankjewel, hè. Groetjes. Haaien.